Welkom bij een nieuwe video. Dit is het vervolg. En like deze video. De vorige keer heb ik ook pack opening gedaan. En die vonden jullie heel leuk. Dus ik maak er nog eentje. Waarom zijn ze iedere keer omhoog, omlaag, omhoog? Zie je? Zo. Was dat nou doorket? Oh, ik heb die al van in de vorige video. Als jullie het herkennen, laat het weten in de reactie.